We zijn dit weekend met het gezin in Limburg geweest en we zijn naar het Ter Hills Resort gegaan. Heel mooi, we zijn daar aangekomen, heel pittoresk, een huisje langs het water, daar stond een bootje. Wel, het huisje was prachtig, dus heel mooi ingericht, alle comfort is aanwezig, ook buiten. Ze hebben echt aan de details gedacht en dan dat uitzicht op het water, het feit dat je daar een bootje hebt, ja, het was gewoon heel tof, heel leuk om te doen. Nadat we daar op ons gemak waren aangekomen, zijn we met dat bootje gewoon naar het zwembad kunnen varen. Dat was super mooi. Dat zwembad heette de Aqua Garden, denk ik. Ja, Aqua Garden. Het was echt heel mooi aangelegd, binnen en buiten ook. De kinderen vonden het geweldig. Ze hebben echt heel lang kunnen ravotten in dat water, zowel binnen als buiten. En buiten die infinity pool, dat je zo naar het water buiten dan kan kijken. Ja. En buiten hebben we ook heel even alleen kunnen zwemmen. Dus dat was al meteen een geslaagd begin van ons weekend. 'S Morgens hadden we beslist om het blote voetenpad te gaan doen. Van tevoren wisten we niet goed wat we moesten verwachten, maar ook dat is geweldig goed meegevallen. Het blote voetenpad is eigenlijk aangelegd in de natuur. En ja, voor de ervaring van die blote voeten, dus de bedoeling is schoenen uit en dan eigenlijk ga je het pad op en af en je komt eigenlijk heel veel verschillende ondergronden structuren tegen. Zand, hout, steentjes, maar ook heel leuk afgewisseld, mooi in het bos, met ook avontuurlijke stukken ertussen. En ook voor de kinderen, dat was heel goed meegevallen, want van tevoren wisten we niet goed, zou het te moeilijk zijn of niet. En ja, ze hebben ook geen pijn aan de voeten gehad of zo. Nee, was echt... dat ging heel goed. Al na het blote voetenpad hadden we een beetje honger en dan zijn we eigenlijk naar het Zavelbos gegaan. Dus daar heb je een camping, maar je kan daar ook lekker eten en de kinderen hebben daar heel fijn kunnen ravotten in de speeltuin. En wij waren toe aan een ons momentje, dus wij hebben ons daar op het gezellige terras gezet met een glaasje rosé en hebben we lekker gegeten. Het was eigenlijk de nagel op de kop op dat moment wat we nodig hadden. Na de lunch zijn we doorgereden naar Domein Bovie. En dat was eigenlijk wel heel interessant, omdat je hebt en die kinderboerderij, waar de kindjes heel fijn diertjes konden aaien en ook een witte pauw hebben gezien. Dat vinden ze geweldig, want we hadden ze nog nooit gezien. Ja. En we zijn ook even gaan wandelen. We hadden ook heel mooi weer, was zo valavond. Daar heb je van die vlonderpaden, zo over het water en met riet en in de natuur. Dus je hebt eigenlijk een uitgestrekt natuurdomein met zo bij die vlonderpaden heb je dan de eendjes en de kuikentjes en de kleine kikkertjes en dat was voor hun nog wel leuk. Hè? Op die wandelroute waren ook wel heel wat dingen te ontdekken. Zo kwamen we bijvoorbeeld een paar gekke beesten tegen, beelden eigenlijk. En dat was wel leuk om een paar foto's te maken. Hè? De kinderen vonden die wel heel grappig, hebben daar gekke bekken getrokken en dat was leuk om te doen. Heel perfect om het weekend af te sluiten eigenlijk. Ja, we hebben ons daar eigenlijk heel erg in verrast. Er was veel te zien, er was veel te doen en we wisten dat eigenlijk op voorhand niet. De conclusie van het weekendje is ook achteraf dat we inderdaad heel veel leuke onverwachte dingen zijn tegengekomen. We zijn heel veel verrast geweest, heel positief en dat opent natuurlijk perspectief naar de toekomst toe. Dat betekent dat er nog veel meer te ontdekken moet zijn, zonder twijfel.